naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Away! Dies bericht op de kijkers Geista Black. Welkom hier als het uw eerste keer is. Welkom terug uit de reeds vast. Ons react op onze mensen aan music hier zo. Je onder subscribe knop in. Als je nog een subscriber bent, please feel free to subscribe. Right, onze pad naar 8000 toe. Zo bij dank je voor jullie wat hij 8000 al volgt. Wat bezig is om 8000 vol te maken. Hè? Highly appreciate it. Really appreciate it. Als je bij die kanaal het groeit zo. Dat kan een man zien. No? Kan eens anders zien. Dus kies. Jullie weten met Radio Eerste Rivier. Nog met een online radiostatie in Zuid-Afrika. Maar zeker de sturen met naar Radio Eerste Rivier. Ik zeg aan elkaar. Ja, dat is gewoon bij de actions. Nu waar ik bij de actions. Als andere reacten zoek. Robin. It's Keithen. Walden Paul. Lekker TV. No? Edith Jakes. Als andere reacten zoek. T-Dog. En wat zijn aan de katse naam? Als nog een peer. Dat ik nog mis haar. Morgan Zaid. No? King B, lekker met King B react mee. En ik ga maar daar jong aan. Hij is nou verliefd en hij maakt heel dag kos. Total lief wat zo maakt. Sorry King B. Vandaag react dus op Mr. Wani. Wani. Excuse. Al die pad van die Ooskap. Wani heeft maanden laatst muziek gedropt. Jongen. Hij heeft nog geen muziek gedropt in 26. No? Maar deze is die ene. Dat is heel Wani. Lijkt die zo onder de brug, joh. Waar is die? Maar wat is Wani? Ik heb Wani al nog niet strijd gehad, maar ik heb Wani gezegd. Ik zie nog Mats en toen met Wani bij je autotune gebruiken als ik je Mats Wani meens. Staan ze nou. Maar Wani zijn lyrics. Het vertel die story. Nou. Ik heb Wani gezien laatst Wani te bike aan gehad. Department of Education of iets zoals dat die. Oh, zogenaamde Scars. Lyric video. Oh, wat is een lyric video? Hey, why they rise, this is scars. Wat ik ga, size op je bras. En je vergeet van die straat. O ja, Wani met de stem van die straat. Ja, hij zegt de stem van die straat. Zo Wani, waar is je zo Scars? Het vergiet van uw braas, wat zie je? Oh, het zijn ze op jouw braas. Oké, die brazen. Nou, wie is Wani zijn braas? Katiele mos. Jouw braas. En je vergeet van die straat. Kessa ze fijn wat zo maakt. Hey, Wani was is zo Scars. Oh, zoals mensen wat voor Wani vragen. Jij, waar is zo Scars, jong? Ik word het zijn ze op jouw brazen. Slaag ze dan wel die bij te kan gebeuren, joh. Niet famous zo maken. Oh, ze is famous, zij. Nou, houd je jouw Scars? Het zijn ze op jouw braas. Hey, wanneer was het zo Scars? Hoor je het ge, zijn ze op jouw braas? En jij vergeet van de straat. Kessa zien, famous zo maken. Hoe ken je moe samen, ons uit je jella? Hoe ken je haat op je broers, maar je struggle als die cellen? Oh, daar begint het. Hoe kan die moe van ouwen wat jaloers is op jou, ne? Jealous, jaloers, jelle wat die weet. Hoe kan die jaloers is op ouwens, maar jelle beweegt saam? Je brazen. Nou, hoe kan die haat op je broers, maar jelle struggle als die siaat? Ons is same struggle, ze is al jaloers op mij. Ons allemaal try met te maken, maar ze is jaloers. Ai! Ons uit je jella. Hoe ken je haat op je broers, maar je struggle als die cellen? Als jij wint, dan win ons. Hij was vet voor mij gezet. Oké, hij staat zo flit voor hem gezegd. Als jij wint, dan win ik. En it's true, it's a win for everybody. Hij was zo flit gezegd, staat zo flit. Die cellen dan het voor Katty gezegd. Maar door die geld komen, toen zijn ze ons moed. Dus zei hij het voor Katty? Hij zei het voor Katty?
Nou, hy het wat Fred my gesê het. Hy sê het vir Cathy. Dieselfde ding het ek vir Cathy gesê. Het vir Cathy ook gesê, as jy wen, dan wen ek. Maar toe kom die geld. En toe change die manne se moods. Maar door die geld kom en toe change ze onze moed. Terwijl laat ik mezelf bevragen. Is die reg jou broers? Asking big questions here. As daar nou ander reacte is, ne, wat beter as ek doen. En daar is reacte wat beter as ek doen. Die myn, wat is hy ons naam, julle weet veilbaar. Ek weet nog nie wat hy man se issue is met my nie. Wat is daar ander reacte wat ek nou net genoem het. As een van hulle beter as ek doen, gaan ek nou jaloers is. You know. Is snaaks hier buitekant my bro. Van mij is een loyalty over everything. En wat ik krijg deel ons en dat is everything. En als ik eet ons. Niemand heeft gestaaf hier. Wanneer gaan die be? As die van Cathy of wat? En dat is everything. En als ik eet ons. Niemand heeft gestaaf hier. Video ons gaan switch. Kijk, ik was hier nog verbaasd. Van als je daar donker is, dan ga je zien wie je je brazen. Nee. So, dan, hoe kijk je jou brazen aan het jy weet jy, of as ek is jou baas het die braad gaan sens op my nie. As toe die braad sens, nee, jy dink so praat nou, hoe opereer nog steeds met 'n persoon as jy weet, of as jy dink, hey, jy gaan nie baas het die braad sens op my nie. Okay, let's give him a chance, we don't know. Nog verbaasd. Van als je daar donker is, dan ga je zien wie je je brazen. En wees voor 12, wees voor Frans, kijk, hij heeft die nog een rankie. Wees voor 12. Hij is een Frans. Die 12, die man zegt die 12 heeft nog hier een rankie. Zij is nog, dit hier rankie is want het is een Frans. Zij, oh, Wani, tish. Big shots. Die is je brazen. En wees voor 12, wees voor Frans, kijk, hij heeft die nog een rankie. Van deze Bella betekenis. En wees die straten dat al stemmen terug. Oké. Sê dit vir die 12. Hy sê Bella niksie. En sê vir die stem van die straat dat Wani is. Wani is back. Nee. Wani is back. En wees die straten dat al stemmen terug. En ik kom terug samen met die truth. Ik word een mensje in die hills, ik is te famous voor die hoed. Wanneer sê hy is te famous vir die hoed? Hy moet mense na in die hills in. Jy moet ryk mense. Terug samen met die truth. Ik word een mensje in die hills, ik is te famous voor die hoed. Wanneer was het schaars? Word ik gezegd op jouw braas. En je vergeet van je straat. Kesse ze famous om en wanneer was het schaars? Word ik gezegd op jouw braas. En je vergeet van je straat. Kesse ze famous om Oh, Wani. Ek vra 'n paar goeie vrae hier, deep questions. Die vriendskap tussen hom en Cathy. Bevraagteken en hy sit maar straight shots na die 12 toe wat sê 12 is 'n Frans. Maar jy weet dat jy hulle dink van die ne. Gaan die beef wat gaan die 12 maak? Ja, die ding het 'n paar dae gelede uitgekom. Wat gaan die 12 maak? Maar Wani is bly die man is terug, né? Bly die man is terug. Nog 'n ding. Bly die man se foon hier so. Maar wat ek gesê het, ja, gaan die? Dink julle hier gaan beef kom van die af? Nou, so wanneer hy sê, né? My weet. Die trek, die link dat die trek tussen onder in die se description, né? En julle rappers, daar is nie verskoning meer om hier 'n musiekvideo te hê. Kyk die musiekvideo. Daai ding is op 'n tripod te verding. Geskiet, lekker beligting, klaar. Daar is jou musiekvideo. Easy. Daar is het break op de keister plek met de reaction op Wani Skaas. Wani is niet, he's a verse missing. He's a verse missing. Sorry bro, maar he's a verse missing. Ja, is my opinion. My opinion. Wani Skaas, stay black.